Wimke, Wimke is niet dom. Wimke, Wimke, pamper om. Toen ik net geboren word, toen heb ik me toch kapot geschrokken, hè. Ja, weet hoe dat kwam? Ik zag die vroedvrouw uit Bergen als eerste. Ik denk, als dat mijn moeder is, werk ik meteen weer zutje. Want Wimke, Wimke is niet dom. Wimke, Wimke, pamper om. En we eten thuis ook altijd macro, nou, in ieder geval, ons mam is te lui om te koken, dus we kregen alles rauw. Kijk, en dan is die ook nog een klein beetje gemancifateerd. Nou, die men dus dat ze wat te zeggen had, En dan deed die dus eerst altijd de luiers wassen. En dan moest onze pap mee die doen. En toen hij mij 3 keer met een veiligheidsspeld in mijn boek gestoken had, toen was ik het zelfs schoon zat. Ik denk, wacht man, ik zal hem eens even vol schieten. Oh nee, dat moet ik niet zeggen. Dat mag ik niet zeggen van ons mam. Nee, toen had hij net spinazie gehad. Rauw natuurlijk. Ik denk, wacht man, ik zal hem eens een pipje laten ruiken en proeven. Want Wimke, Wimke is niet dom. Wimke, Wimke, pamper om. En die pampers, dat is een goede huur, want daar zit een plasschutje in. Het heeft onze pap nog extra gehaald bij installatiebedrijf M. Stevens. En als dat nou vol is, dan komt Ger Valks met de zijktom. En die maakt dat leeg. En daarom heb ik ook altijd droge billetjes. Jullie mensen zeker wel dat baby's niks van seks afweten, hoor. Maar als ik even zo'n lekkere mooie meid over de straat zie lopen met van die grote longen, dan krijgt Wimke even toch wel honger, hoor. Mijn pap en mam, die liggen s'avonds ook altijd in bed. En ik sta bij ons pap en mam op de kamer in de wieg. En dan menen die dat ik altijd sloop. Hey, weten jullie wat seksen is? Weten jullie niet wat seksen is? Wimke wel. Maar dat zeg ik ook lekker toch niet. Maar het zou wel lekker zien, want anders doen ze het niet zo duk. Want Wimke, Wimke is niet dom. Wimke, Wimke, pamper om. In april, hè. In april, hè, toen moest Wimke gedoopt worden. En toen moesten we met de ganse familie naar de kerk toe. En toen zei meneer pastoor nog, maar wat ruikt dat jongske toch uit zijn muntje? Ja, zei ze, man, wat gek als je met de vuur vasthoudt.
stoer me net een klets water over de kop wil geven, wa. Toen hult onze pap de duurkeerschijf. En toen viel er een druppel het kersenvet op de hand van ons mam. En die schrok toen en die gaat een stap naar achteren staan op het extra oor van ome Piet. En die schrikt natuurlijk en die stoert naar rechts tegen tante Marie, dat stond mijn gochel. Die velt tegen Gerrit aan en die luidt van schrik haast de schaal met zout vallen. Godverdomme, zegt hij. En gelijk maakt me op stoer een kruis. Dus die heeft mee vast. En die maakt een kruis. En letst moest Wimke voor de eerste keer naar het bureau. Maar dat is ook een trammeland, hoor. Oh, daar stikt het van de baby's. En er zien nog altijd heel veel moeders. En daar werden pas goed ziek van, hoor. Ah, manneke, doet u lekker spullen en happen. Dat ze toch dan maar zeggen wat ze bedoelen. En dan komt een dokter met zijn stereotelefoon op de kop. En die moet direct overal voelen en dan moet de onax uittrekken. En dan moeten de armen omhoog, de benen uit elkaar en overeind komen en langzaam weer zakken en op de knieën en de ogen kijken en achterkijken en in de oren en dan moet je ook nog een prik geven, ja. In welke arm wilde een manneke? Ik zeg in die van ons man. Want Wimke is niet dom. Wimke, pamper om. Zo, het kwartier en mijn pamper is vol. Ik speelde hier maar een hele kleine rol. Er komen er straks nog veel meer. Door de jojo's en ook nog een of anderen hier. In ieder geval veel plezier en denk erom, Wimke, is niet dom, Wimke, pamper om. Ah. Maar Jutse!